Dames en heren, de voorstelling Wanklanken van de Wurkvlier zal over enkele ogenblikken aanvangen. Wij verzoeken u vriendelijk de mobiele telefoon even uit te zetten, rustig in uw stoel te blijven zitten, niet met bier te gooien en u vooral even de bek te houden. We zijn hier in het theater en niet op de Veenhoop. Wij wensen u een fijne voorstelling. Voorstelling! Hey, hoe weet je het nou? Ja, best. Ja, je moet net beslissen al je stil te wijzen. Ja, maar je een beetje lawaai, maar je ziet. Hey, wat verdomme. Ja, dat ben je wat dan. Ben je maar een beetje zenuwachtig. Ben je een beetje zenuwachtig? Nee, hè? Nee, kijk eens. Bij mij is er een mooie jongen van. Ik zou zeggen, Mason. Oh. It's a boy. Alleen maar eerlijk wijs, ik zou me net al de volop bij voorstellen van de jongen. We gaan een mooi promofilm kunnen maken, maar ja, dat weer ik al een hechtepunt nu ljouwt. Dat weer iedereen ook heel wat teleurgesteld. Het komt er op de helft mensen ook gewoon graag verneukt worden waar ze bij zitten. Maar ja, kleren. Hier ben we dan nog, misschien al een jaar. En ja, maar eerlijk was, dit is voor mij de tweede keer dat ik in het theater kom.